Goed, een dag voor de verkiezingen zitten we met de PvA in Almelo. Van rechts naar links hebben we Harry de Olde, Wim Wijnreder en Hans van Houwelingen. Zeg ik het allemaal goed? Ja, helemaal goed. PvA. Vrij Almelo. Vrij Almelo, ja. En een beetje spannend, Harry, want morgen gaan de mensen naar de stembus. Ja, ik denk dat dat voor iedereen wel heel spannend is. Ja? Ik sprak er vanmorgen ook al een paar fractievoorzitters. Het is super spannend natuurlijk. Ja. Een dag voor de verkiezingen. Want er gaan nu 15 partijen meedoen. Ja, klopt. Nou, dan zullen er wel een paar afvallen, denk ik, of niet? Dat zit er wel in. Ja. Waarschijnlijk. Ik denk meer de partijen die dus afgesplitst zijn. Hè? Ja. Dat wordt dan ook gezegd. Mm. Ik zag net op de Tubantia een klein stukje. Wim liet mij dat zien, maar het was in één keer dat de weg. Mm. Was van de Zuid gehaald. Het was van de Zuid. Ging geloof ik daarover, of niet? Ja, de stoelendans begint. In Almelo. De stoelendans begint. Ik had het doorgestuurd en ze zullen kijken. En wat was de strekking van het verhaal? Ik heb het zelf ook heel meer kunnen lezen, dus ik had ook heel weinig tijd. Maar er doen wel veel partijen mee, hè, Harry? Dus dat is wel allemaal vechten voor stoeltje. Ja, 35 raadzetels zijn er verdeeld. Mm. Onder 15, 15 partijen. 15 partijen, ja. Ja, dat wordt inderdaad heel krap. En, als je kijkt naar die versplintering zeg maar, in de raad, hè, ja. Vind je dat een goede ontwikkeling? Of zeg jij van, nou ja, partijen mogen wel wat groter worden? Nou, ik vind eigenlijk geen goede ontwikkeling. Die versplintering die komt natuurlijk door die, heb ik altijd al gezegd, door fractiediscipline. Hè? Mm-hmm. Je moet je gewoon aan de partijlijn houden. Doe je dat niet, dan krijg je oneenigheid. Ja. Dat heb je dus ook gezien met Democraten.nu. Mm-hmm. Die zijn afgesplitst van deze. Ik zag het al eerder aankomen, hoor. Ik denk, nou, dat gaat nooit goed. Nee. Jawel hoor, ik had gelijk. De wethouder weg. Ja. Grote ruzie. Dat waren Fred en Huub van D66 toen. Die zijn uitgestapt. Ja. En eigen partij begonnen, Democraten nu. Ze zijn voor zichzelf begonnen. Ja. Vond je dat opmerkelijk toen ze dat deden? Nou, opmerkelijk. Ja, ik zag het eigenlijk al aankomen. Hè. Mm-hmm. Ik zag die troubles onder elkaar, die zag ik al. Ja. Ik denk, ja, wat gaan ze doen? Mm-hmm. Dus, nou ja. Je ziet wat er gebeurd is. En dan, eigenlijk moet je dan in een fractie ieder zijn eigen mening kunnen houden? Nou, ik vind als je niet met je fractie eens bent of met de partij eens bent en je voelt je daar niet meer thuis, dan moet je gewoon je zetel beschikbaar stellen. Zo kijk ik bij daar tegen. Ja, ja, ja. Want, zetelroof. Ja. Het zetelroof. Is diefstal. Ja. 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 Als jij je niet lekker voelt in een partij, dan geef je zetel op en je maakt dat je wegkomt. Ja. Op het moment dat jij zegt, ik begin een minima-partij, terwijl de minima in prima handen is bij de partij Vrij Almelo, dan is zetelroof. Mm. Ook de PvA zegt, P van de A zegt, laat ik het goed vertellen, ze hebben het ons nooit goed kunnen uitleggen waarom ze dit heeft gedaan. Mm. Datzelfde telt voor Democraten.nu. Mm. Als jij stemt op de Partij van de Arbeid, verwacht je niet dat iemand met zetel en al overloopt naar de VVD, notabene. Nee, ja, dat is, kan niet. Daarvan zei Lieneke Bolhuis, die zei van ja, maar de PvdA had niet meer de, zeg maar, de ideologische basis. Dat kon je wel zien. Dan maak je dat je wegkomt en dan richt je een eigen partij op. Maar je gaat geen zetel roven, pure diefstal van een bestaande partij. Ja. Dat laat je uit je hoofd. Dat is dan de minimapartij. Ja, dat is de minimapartij. Maar ik kan me niet voorstellen dat er eentje dus over is gelopen van de Partij van de Arbeid naar de VVD. Ja, dat is heel lastig. Ja. Dat is toch heel anders. Hè? Het is wel weer een concurrent op jullie achterban, hè, met de minimapartij die zich richt op wat armere mensen op of onder de bijstandsnormen ligt. Veel armoede in Almelo. Ja. Wat is het verschil tussen de linkse partijen, zeg maar, en de PvA wat dat betreft? De linkse partijen, ja goed, links of rechts, dat bestaat niet meer. Dat bestaat niet meer, links of rechts. Dat bestaat toch niet meer. Elke partij heeft dan zijn wat linkse opvattingen, sociaal beleid, zeg maar. Mm-hmm. En dan heb je dus ook weer veiligheid, dat wordt er weer in de rechtse hoek gedrukt. Mm-hmm. Dus wij zijn een partij, wij hebben van alles een beetje. Hè? Mm-hmm. We zijn gewoon een partij voor alle inwoners van Almelo. Mm-hmm. Of dat nou mensen zijn met een minimuminkomen of mensen met een middeninkomen. We doen alles ook voor de mensen. En wat is het verschil dan? Want dan, ik bedoel, de SP die zegt, we gaan de straat op en we praten met mensen. Nou, elke sociale motie van ons heeft de SP altijd tegengestemd. Nou, ben je de SP al tegengekomen in de straten, in de wijken? Ik geloof dat wij de SP zo langzaamaan hebben overgenomen, kun je wel zeggen. Oh ja? Dat wordt ook steeds door de mensen gezegd. Mm-hmm. God, waar zijn jullie van? Zijn jullie van de SP? De mensen. Dat was in het begin, hè, toen wij de wijken in gingen. Mm-hmm.
Kijk, als iemand problemen heeft, iemand belt ons op. Ja. We worden heel vaak gebeld. Ja. Dan denk ik bij mezelf, dan maak ik ze soms wel eens vrij. Hè? Als ik een afspraak heb met iemand anders, hè, waar ik vrij kan maken. Mm. Dan stap ik in de auto en dan ga erin. Hmm. En dan word je, als kan binnen een is er niet een gevaar dat je dan een soort sociaal werker wordt in plaats van een politicus? Nou, ja goed, je hoort gewoon de mensen aan. Mm-hmm. We kunnen natuurlijk niet iedereen helpen. Nee. We weten natuurlijk niet wat er allemaal speelt. Mm-hmm. Maar wat de mensen te vertellen hebben tegen ons, dat ja, maar wat, 90% zijn we ermee. Wat markeert eraan als een politicus luistert naar de inwoners? Mm-hmm. Een politicus is toch ook een inwoner van Almelo? Nee, ja. Je wordt gekozen door de inwoners, Van Almelo. Ja. En dan moet je ook naar luisteren. Ja. De inwoners kiezen je. Mm-hmm. De inwoners kiezen niet het college. Nee. Wij staan dichter bij de inwoners mm-hmm. als bij het college. Maar heb je dan moet je jezelf ook nog, de informatie van die burger, die moet je dan ook omzetten in beleid. Ja. Is dat jullie gelukt in de afgelopen periode? Nou ja, goed, wij gaan daar vragen over stellen. Hè? Mm-hmm. Ook die eenzaamheid. Als je nou kijkt vlak voor de verkiezing, dan pakken ze eindelijk die eenzaamheid. Ja, het CDA zegt vooral, wij gaan inzetten op eenzaamheid. Ja, ja. Dat is gewoon een verkiezingsstunt. Mm-hmm. Wij zijn er al sinds 2013 zijn we ermee bezig. Mm-hmm. Wij hebben toen daar een motie voor ingediend. Mm-hmm. En dat werd toen afgewezen. Nou, toen hebben we zelf een onderzoek gedaan. Heeft volop in de krant gestaan. Mm-hmm. We zijn bij mensen geweest. Eenzame mensen. We hebben gewoon gevraagd. Hè? Contacten hebben we mm-hmm. gelegd. Mm-hmm. En van die mensen heb ik tot het moment nog 6. Waar ik nog geregeldmatig kom. Mm-hmm. Maar is dat... Dan kun je wel zeggen sociaal werk, hè? Ja. Kijk, als... Maar wat kun je als politicus daaraan doen? Hè? Want ja, je zit weer in de raad daarna en dan heb je dat verhaal van die persoon gehoord. Klokkenluider. Mm. We zijn ook de klokkenluiders in de raadszaal. Goeie klokkenluiders. Wij zijn de klokkenluiders. Mm-hmm. Bij noodgevallen trekken we inderdaad aan de bel. Ja. Ja. Zo moet je het zien. Je hebt het. En dan stellen we of schriftelijke vragen of je die een motie in. Mm. We doen er wat mee. Mm. We proberen er wat mee te doen. Dus, nou hebben we dus... geloof ik, voor 2 maanden geleden hebben we weer een motie ingediend om de eenzaamheid aan te pakken. Mm-hmm. Op advies van de COSBO. Mm-hmm. Hè, die beneden met politiek, wat was dat ook alweer? Dat was een politiek beraad was daar. Yeah. En die hebben dus ook gezegd, kun jij weer een motie indienen? Mm-hmm. Je hebt een aantal jaren geleden heb je die motie ook ingediend. Ik zei, dat doe ik. Mm-hmm. En die is bijna met algemene stemmen aangenomen. Okay. Ja, toen kreeg ik, na een maand kreeg ik een brief van mevrouw de Zeldaan. Je zei, Harry, het is eigenlijk helemaal niet nodig. We hebben genoeg welzijnsorganisaties die dat doen. Mm. Nou, ik kan je dat echt vertellen hoor. Ik ben die mevrouw waar ik nooit even op terugkom, waar ik ben geweest, heb ik haar gevraagd. Mm. Ik zei, hoe vind je nou? Wie komt er bij jou naar binnen stappen? Toen zei ze, ja, iemand van Scoop. Maar ik weet precies wie het is. Mm. Dat is iedere keer dezelfde dame. Ja, dan krijg je een verhaaltje dat net, zegt ze, ingestudeerd is. En jij komt gezellig bij mij, we nemen een kopje koffie, een koekje erbij en we praten gezellig bijvoorbeeld over vroeger. Mm-hmm. Oudere mensen praten heel graag over vroeger. Ja. Mm-hmm. Nou, gezellig. Mm-hmm. Ja, dat is allemaal dat bureaucratische gedoe. Het is een verplichting. Mm-hmm. Kijk, wat Harry doet, dat is meer op vrijwillige basis, maar wat die mensen doen, dat is een verplichting. Ze moeten zoveel oude mensen bezoeken, te krijgen die mensen ze standaard vragen, van A tot en met Z noem maar. Mm. Oké, mevrouw, of meneer, ik heb... ik moet naar een ander. Ik moet naar een ander. Mm-hmm. Het gaat niet spontaan. Ja. Nee. Het gaat absoluut niet spontaan en dat is gewoon jammer. Daar zitten de mensen niet op te wachten, want ze kunnen bij wijze van spreken van tevoren al zeggen, nou, ik geef je antwoord op die vraag, ik geef je antwoord op die vraag, ik geef je antwoord op die vraag. Heb jij het idee, Harry, dat dit door de huidige politiek wordt dat het blijft liggen, dit verhaal van het menselijke? Het menselijke. Ja, het is heel erg gekomen dat die dame, geloof ik in Amsterdam of zo, of Rotterdam, 10 jaar, onvoorstelbaar. Ze lag 10 jaar lang dood in de kamer. Mm. Dat kan, ja. In deze tijd. Dan vraag je je af, hoe kan dat nou? Mm-hmm. Hoe is dat nou in godsnaam? Nu had ik met de CDA erover dat het ging over een gesubsidieerde instelling als de buurvrouw. Dat was dan een soort, ik noem het maar even gaarkeuken. Ja. En dat heb je dan naast een voorziening als de eethoek, wat echt uit mensen komt, die mensen zelf beginnen. Ja. Daarvan zegt het CDA van ja, maar het gaat om nabuurschap, het gaat om of het nou gesubsidieerd is, het maakt niet zoveel uit. Andere mensen zeggen ja, maar daar druk je mee juist de initiatieven van de mensen uit de burgers weg. Nou, ik vind gewoon, hij moet gewoon vanuit de burgers komen. Ja. En niet vanuit een organisatie. Nee. Als je nagaat dat we zo langzamerhand 33 welzijnsorganisaties in Almelo hebben. Mm-hmm. Hè? Dan vraag je je af,
De linkerhand weet niet wat de rechterhand die doet wat. Onder elkaar soms voor de voeten, heb ik gehoord. Maar één weet van de ander niet wat ze doen. Nee. Wat heel jammer is, de ouderwetse sociale controle, die is gewoon weg. Ja. Ja, maar daar kun je niet zoveel meer aan doen. Dat is gewoon de huidige tijd, toch? Het wil wel. Mm-hmm. In sommige buurten is het nog wel. Mm-hmm. Maar ja, dan krijg je de andere mensen ertussen en die vinden het nieuwsgierig. Mm-hmm. Nee, het is geen nieuwsgierigheid. Mm-hmm. Het is gewoon... Ja, noberschap. Gewoon, ik heb Jantje een hele tijd niet gezien. Zou die ziek zijn? Ja. Zeg, toch eens in Frank, voorzichtig Frank, of er wat los is. Dan kan ik misschien hem helpen. Ja. Kijk... zit er iemand, dat is bij ons in de buurt gewoon zo, zit er iemand ramen te lappen met een kort laddertje. Dan komt er iemand aan en zegt, jongen, ik heb al een langere ladder. Ik help al. Ja. Leer hem maar even. Mm-hmm. Zet hem maar weer achter thuis neer als je klaar bent. Mm-hmm. Ja. Dat is niet meer. Mm-hmm. Maar goed, Almelo heeft geen 50-plus partij. Almelo heeft geen dierenpartij. Nee. Eigenlijk is de partij Vrij Almelo, die vangt dat op. Mm-hmm. Wij zijn eigenlijk een 50-plus partij. We zijn een dierenpartij, maar we doen ook voor de jongeren zoveel. Ja. Ja. We hebben niet voor niks zoveel jongeren ook op de lijst staan. Ja. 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 Maar dat zijn er heel veel. Ja. Wat mij wel, er staat ook een hele grote groep klaar om de ouderen op te volgen dadelijk in de partij Vrij Almelo. Mm-hmm. We zijn geen eendagsvlieg na 8 jaar. Nee, dat begrijp ik ook. Maar we zijn er en we blijven. Ik denk dat Harry ook, als ik zo luister bij de andere partijleiders, zeg maar, dat Harry wel hoog hebben zitten. Juist vanwege de dingen die je doet. En helemaal niet het verhaal van het over discriminatie of weet ik veel wat. Hè, het Wilders verhaal. Want aanvankelijk dachten mensen een beetje van Harry zit een beetje in die rechtse hoek. PVA lijkt op PVV. Wat heeft Harry allemaal niet over zich heen gekregen 8 jaar geleden? Maar daar heb je het weer, hè? Ja. Het verschil tussen links en rechts. Ja. Als ik dus zeg, je moet die criminaliteit aanpakken. Mm-hmm. En als ze toevallig mensen met een donkere huidskleur oppakken, dan kijken ze mij al aan. Mm-hmm. Hè? Met andere woorden, wil je er niet wat over zeggen? Ja. Maar dat gaat er gewoon niet om. Nee. Iedereen is bij ons welkom. We zeggen, iedereen die hulp nodig heeft, daar gaan wij mee bezig. Ja, ongeacht afkomst. Ja, ongeacht afkomst. Ja. Laten we het zo vertellen. Wij zijn ook een partij. Ook de partij Vrij Almelo is islamkritisch. Mm-hmm. Ja. Maar ik ben ook katholiek kritisch. Mm-hmm. Ik ben ook protestants kritisch. Mm-hmm. Ja. Maar we zijn er wel voor iedereen. Maar we zijn wel kritisch. Alleen wij maken er geen heksenjacht van. Nee. Wij pakken geen... We zijn een hele realistische partij. Mm-hmm. Wij zeggen niet, we gaan een moskee afbreken. Mm-hmm. Dat is een idioot, krankzinnig punt in je verkiezingsprogramma. Mm-hmm. Want dat heb je helemaal niet af te breken. Nee. Dat mag je niet afbreken. Mm-hmm. Dat mag je niet eens zeggen. Mm-hmm. Ja. Maar dat wordt ook nooit afgebroken. Ja. Nee. Dat zijn ook landelijke dingen. Mm-hmm. Laten we ons in godsnaam bezighouden met de lokale, Almeloze problemen. Ik kan je een voorbeeld geven. Mm-hmm. Toen met die uitbreiding van de moskee ter discussie was. Ja. Het college die gaf daar toestemming voor. Mm-hmm. Maar ze vergaten de inwoners, de omwonenden te vragen hoe zij erover dachten. Ja, hoe ze erover dachten, ja. Ja, dus ik kreeg gelijk al een telefoontje en zei, Harry, kom even kijken. Mm-hmm. Dus ik heb al die ouderen bij elkaar gehad die daar in de buurt wonen. Mm-hmm. En de merendeel, die waren er op tegen. Mm-hmm. Niet op tegen dat het ding uitgebreid zou worden. Mm-hmm. Ze waren op tegen dat de college niet fatsoenlijk met hun onder tafel zijn gezeten. Oké, dus dat is een kwestie van communicatie. Communicatie. Mm-hmm. En ik was ook de enige die mm-hmm. tegen heeft gestemd. Hè? Mm-hmm. Tegen die uitbreiding. Niet omdat ik dat tegen kan houden. Mm-hmm. Nee, wij zeggen, ga eerst met de mensen praten. Mm-hmm. Ga eerst vragen hoe die mensen daarvan denken. Mm-hmm. Ja. En ja. dat wordt heel vaak niet gedaan. Ja, ze vergeten ook, dat zeg ik nogmaals, dat ze gekozen zijn door de burgers. Maar de burgers die worden op een gegeven moment gewoon in een hoekje gedrukt. En wordt gewoon gezegd van, wij beslissen wel voor jullie. Net zoals ze onder curatelen staan. Ja, na de verkiezing hoor je niks meer. Ja. En dat is gewoon jammer. Ja. En wij luisteren constant het hele jaar door naar de burgers. Ja. Mm-hmm. Zijn er problemen? Proberen we te helpen, te bemiddelen, noem maar op. Mm. Lukt het, dan is het hartstikke mooi. Lukt het niet, goed. Je kunt niet een score van 100% hebben. Nee. Dan hebben we toch ons best gedaan. We hebben ons best gedaan. Ja. En anderen die lopen te blazen en te doen, wij doen dit, wij doen... Nee, die doen niks. Op papier doen ze wat. Nee, een ander zit dinsdagavonds in de raadzaal en daarmee is het gebeurd. Ja, dat bedoel ik, op papier. Maar wij zijn 7 dagen per week, hele weekenden ermee bezig. Mm-hmm. Harry gaat er zelfs niet voor op vakantie. Nee. Mm-hmm. We zijn er constant mee bezig. En het is idioot. Nu is het zo dat de PVV zich wel aandient in Almelo. Ze gaan meedoen met de verkiezingen. Een aantal partijen hebben gezegd, we willen absoluut niet met hen in zee, in een college of wat dan ook. Mm. Hoe kijk jij daar tegenaan? Nou, ik ken een aantal mensen die op de lijst, die ken ik dan niet echt.
ik ken ze gewoon. Ja. Niet dat ik daar vriend mee ben, maar nee. Ik ken ze gewoon. Mm-hmm. En als ik dus al in het begin al zie dat ze heel veel moeite hebben om goede kandidaten te krijgen. Ja. Ze hebben kandidaten, mm-hmm. maar die zijn gewoon bij elkaar geschrapt. Mm-hmm. Dus geen coherent of... Nee, en als ik dan, bij elkaar, die, als ik dan die mensen... Bij elkaar geraapt soortje of zo, zeg jij dan? Nou ja, goed. Dat zijn jouw woorden. Dat kun je dan wel zeggen, dat zo. Ja. Maar ik zou daar beslist niet meer samen kunnen werken. Nee, helemaal niet. Ook nee, niet als ze met niet, ja, maar kijk, de PVV nee, niet als met, worden met de PVV. Als hun een motie inbrengen, die goed die is naar ons in, denk goed, dan gaan we gewoon dan gaan we mee. Oké, okay, ja. Daar kijken we niet naar. We zijn niet zoals vroeger de PVDA was, die zeggen we stemmen tegen iedereen en, of de SP. Ja. Maar stel, jullie krijgen, ik noem wat, 7 zetels en de PVV ook 7 zetels. Nou ja, dan ligt het voor de hand dat je met elkaar gaat praten om in een college te gaan zitten. Nou, praten, dat kan altijd. Oh, okay. Maar ik denk niet dat wij daar, daarbij passen. Nee. Dat niet. Of hun bij ons niet. Nee, of hun bij ons niet. Even kijken, want met oog op die verkiezingen. Waar gaan jullie, als je weer herkozen wordt, gaan we er maar even vanuit. Hè, met een aantal zetels. Waar ga je helemaal op inzetten dan? Hè, waar mogen we jou over 4 jaar op afrekenen? Een asiel, om mee te beginnen even. Dierenasiel. Ja, een dierenasiel, ja. Goed, een nieuw dierenasiel. Ja, dat oude is kapot en niet meer bruikbaar. Ja, dat ding is... Wij zijn er voor alle inwoners in Almelo, maar dieren zijn ook inwoners. Ouderen is ook heel belangrijk. Ja. Ouderen, dat de jeugd, is hier in Almelo hun vertier kan zoeken. Ja. Dat hier eens een keer weer verzoenlijke uitgaansgelegenheden komen voor de jeugd. Mm. Dat de jeugd in Almelo blijft. Mm-hmm. En niet hun vertier en toekomst naar een andere stad ingaat. Zou bijvoorbeeld dan maar laten we niet vergeten dat Almelo, en dat moeten de mensen ook weten. Almelo is geen studentenstad. Nee. Almelo wordt ook nooit een studentenstad. Waarom niet? Waarom niet dan? Dat Almelo moet je ook Almelo laten. Dus ja, maar D66 zegt bijvoorbeeld wij moeten inzetten op onderwijs. Ja, maar, nee, maar onderwijs prima, maar we zijn geen... Ben je gisteren uit geweest met dat debat? Ik ben daar niet geweest, maar wel meegeluisterd. Je hebt wel meegeluisterd? Op de AAFM. Ja, die jongerenraad heb je ook gehoord. De jongerenraad, nee, die heb ik niet gehoord. Nee, ik zat toevallig daarbij en ik heb haar die vraag gesteld. Waar ga je altijd heen als je weekend gaat? Oh, aan iemand die aan de jongerenraad deelnam? Ja. Dat zijn hoogopgeleide jongeren. En wat zei ze toen? Was het een meisje? Zei ze, nou, in Almelo heb ik eigenlijk niks te zoeken. Ik ga altijd naar reizen neer. Naar Lucky of zo, zei ze. Of zo. Ja, ja, je hebt maar één ding in reizen. Voor de jeugd, maar ze kon, is hier niks. Het is absoluut niks voor de jeugd. Ik heb er gisteren ook nog over gehad. Vroeger had je hier bepaalde straten, zijn barretjes en dancings en noem maar op. Mm. Dus in de loop van de jaren is dat helemaal weggevaagd. Ja. De jeugd die moet hun vertier ergens anders zoeken. Vroeger had je hier 2 mooie bioscopen, die zijn weg. Voor de jeugd is hier niks. En dat is gewoon jammer. Als ze opleiding moeten hebben, gaan ze naar Enschede, Hengelo, noem maar op. Mm-hmm. Uitgaan hier in Almelo. Ja, maar wat gaan jullie dan? Vroeger had je de saloon en Birbi. Het is er allemaal niet meer. Mijn vraag was ook, vind je het nodig dat hier een hogere opleiding komt? Mm. Dat vond zij ook helemaal niet nodig. Nee, dat vond ze niet nodig. Nee, dat vond zij ook niet nodig. Maar dat is wel iets, de jongeren houden jullie ook in gedachten, zeg maar. Bij, okay. Ja, goed. Nog andere dingen, het asiel, jongeren, ouderen? Jeugdzwemmen, weer terug, schoolzwemmen. Schoolzwemmen, dat zegt Democraten nu ook. Ja, absoluut. Maar valt het nou niemand op dat wij al 8 jaar lang dingen... vooral de laatste 4 jaar dingen in ons verkiezingsprogramma hebben staan... Ja. Die plotseling... bijna 1-op-1 worden overgenomen. Ja, ja, ja. En na 21 maart, mensen, je hoort er nooit meer wat van terug. Mm-hmm. Kijk, de enige die je nog in de wijken ziet, dat zijn de partijen Vrij Almelo. Kijk, zoals het jeugdzwemmen ook, alle sporten, vooral voor de jeugd, dan leren ze ook communicatie met elkaar, sociaal met elkaar om te gaan. Mm-hmm. Of het nou geel, zwart of rood is, ze leren met elkaar omgaan. Ja. Kijk, het sociale. Kijk, vandaag en dag, de kinderen zitten allemaal achter die smartphones. Ja. Ja, ze zitten naast elkaar op de bank. Ze spreken niet meer met elkaar. Ze kijken elkaar niet meer aan. Nee. Het is alleen maar dat smartphone. Is ook de tijd natuurlijk. Ja, nee, maar dat is wel de toekomst. Ja. Want als je dat nou niet aanleert, dan heb je in de toekomst ook geen sociale controle meer. Dan wordt het nog meer ik. En ik. Dus dat schoolzwemmen zie je als een soort kapstok waar mensen nog naartoe kunnen. Ja, en dan lichamelijke opvoeding. Lichamelijke opvoeding, gewoon sporten in het algemeen. Dat de jeugd weer iets gezamenlijk kan doen. Mm-hmm. En niet alleen voor een televisie kan gaan zitten met een of andere speelconsole. Mm-hmm. Gewoon gezamenlijk voetbal.
En we zijn voor een nieuw zwembad. Nieuw zwembad, ja, en natuurlijk. Renoveren is nog duurder dan nieuwbouw. Maar je blijft renoveren. Ja. Mm-hmm. Wat natuurlijk ook heel belangrijk is, je vraagt waar we mee bezig zijn, die leerstand natuurlijk aanpakken. Ja. Ja. We zijn ook voor vrij parkeren, want het valt of staat. Helemaal vrij parkeren? Helemaal. Helemaal. Wij zijn gewoon voor vrij parkeren. Het gaat over de binnenstad. Hè? De binnenstad moeten we dus weer, dat mensen daar weer heen gaan. Hè? Ja. Dat mensen voor de plezier erheen gaan, een wandeling maken. En dan aan de rand van de binnenstad parkeerterreinen waar de mensen gewoon gratis hun wagen neer kunnen zetten. Mm. En dat ze zo de binnenstad in kunnen lopen. Ja. Ook, maar is daar plek voor dan? Ja, we hebben al onderzocht. We hebben al onderzocht. Bijvoorbeeld de Kringenstraat, daar heb je een groot gebied. Dat gebied ligt al jarenlang braak. Dat kunnen ze, je loopt daar zo, je loopt zo de binnenstad in. Ze moeten kleine aanpassingen doen en je loopt 200-300 meter en je bent op de, in het uitgaansgebied van Almelo. Hoe meer zetels we hebben, hoe meer we ook, kunnen doen en hoe meer power we ook. Wat ook heel belangrijk is, dat de omliggende wijken, niet alleen het centrum, maar ook de wijken, aantrekkelijker gemaakt worden. We hebben het over Nieuwstraat bijvoorbeeld, hè, waar ook, veel over te doen andere, is. Maar ook de Witmolenbroek, de Schelvoort, noem maar op, de oude wijken, dat die ook weer aantrekkelijk gemaakt worden. Optisch en ook qua woningen voor mensen. Want als je een mooi centrum hebt, de mensen moeten ook ergens wonen. Ja. Ja. Dus je moet ook zien dat je de wijken netjes houdt. Dat de wijken netjes onderhouden worden, dat netjes weer opgeknapt worden. Maar wat heb je aan een mooi centrum? Mm-hmm. Als je geen bewoners hebt, die naar binnen daarheen gaan. Dus ook daar aandacht voor. Daar moet ook heb je het gevoel, Harry, dat er nu te veel aandacht ligt in die binnenstad en te weinig eromheen? Nou, ik vind de binnenstad vind ik wel heel belangrijk. Mm-hmm. Ontzettend belangrijk. Mm-hmm. Maar goed, natuurlijk, ons grootste punt is natuurlijk dat gewoon het college moet gaan luisteren naar wat de inwoners willen. Ja. Nou kom ik dan weer terug op waar we bezig zijn geweest met die zandbakken en zo. Ja, ja. Over de houtsnippers. Over die houtsnippers en zo. Mm-hmm. Dat ze van een op andere dag het zand eruit hebben gehaald en de houtsnippers in hem gegooid. Ja. Zonder eerst met de mensen. Alweer niet met de burgers gepraat. Met de burgers gaan praten, overleggen. Wat vinden jullie ervan? Mm-hmm. Die mensen stonden gewoon te kijken. Mm-hmm. In één keer gooi de vrachtwagen erdoor. Hupsakee, zand eruit. Houtsnippers erin. En dan reden ze weg. Mm-hmm. Nou, ik vind dat gewoon een belachelijke zaak. Want dat zijn gevaarlijke dingen soms voor de kleine kinderen die daar. Daar vallen gewonden bij. Ja. Mm-hmm. Maximaal 3 centimeter, dan waren er bij je van 10, 12 centimeter. Okay, echt brokken, zeg maar. En die zijn ook niet stomp. Mm-hmm. Die zijn echt scherp. Ja. Okay. Maar ja, kijk, als een. Ik weet niet of je kleine kinderen hebt. Dat gezegd heb. Kijk, als jouw zoontje of dochtertje van de glijbaan afgaat. En die komt met een blote voetje, als het mooi weer is dus, in zijn hoofdsplinter terecht. En je maakt toch dokterskosten en wat weet ik allemaal voor kosten. Ja, wie betaalt dat? Mm-hmm. Ja, gemeente die zal wel de deur dicht houden, zo, denk ik. Oké, dat bedoel ik maar dat is niet alleen dat. Die kinderen kunnen ook infecties aan overhouden. Mm-hmm. Kijk, een hond gaat erover, dan loopt er door, die stilt een keer zijn poot op. Of het is niet hygiënisch ook. Nee, en wat is het dan? Ja, dan moet de tetanus spuiten hebben. Voor alle zekerheid. Ja, zo is het toch? Nee, is het wel. Maar Harry, stel jullie komen dan weer in de raad. Hebben jullie ook wethouders, mensen die wethouder kunnen zijn, die klaarstaan om een college plaats te nemen? Wil je zelf dan nog als een soort. Nee. Oké. Okay. We hebben wel een mooie ploeg mensen. Ja. We hebben een mooie ploeg mensen. We hebben genoeg mensen. Hè. We hebben Hans van den Burg bijvoorbeeld. Op de lijst staan. 25 mensen. Dat is wel. Ja, we hebben behoorlijk wat mensen. Hè. We hadden al 10 meer kunnen krijgen. Mm. We hebben op een gegeven moment gezegd, jongens, bedankt dat jullie interesse hebben voor de Partij voor Almelo. Ja. Maar we hebben nu een lijstje van 25. Mm. En we dachten al dat er gewoon staan, maar de ChristenUnie was ons net voor. Oh, oké, die hebben we ook nog meer. Maar we hadden er wel met gemak 50 op kunnen zetten. Ja. Met gemak, ja. Ja, nee, echt met gemak. Er valt er wat te kiezen. We hebben, nee, we hebben echt gezegd, nou jongens, kom op. Dit slaat nergens meer op. Nee, dit is de lijst vullen om het te vullen. Maar de meeste partijen doen het wel. Maar ja, kijk eens naar de PVV. Die hebben er nou een. Hoeveel hebben ze erop staan? 8, dacht ik. Zoiets. 8. Oh, met moeite dan. Met heel veel moeite, maar eigenlijk 7, hè. En Harry, zijn er nog dingen waar je denkt van, nou, dat moet ik nog even kwijt. Natuurlijk, iedereen moet gaan stemmen en dat soort dingen. Laat ons werk niet voor niks zijn geweest 8 jaar lang.
Mm-hmm. Nou ja, goed. Dat de mensen stem op de Partij voor Almelo. Ik wil er graag... Minstens twee, toch? Want vorige keer wilde je er sowieso twee hebben. Twee nee, zetels. Ik heb niet over het aantal zetels nodig. Oh, okay. Ik wil dan graag gekozen worden dat ik mijn werk kan voorzetten. Oh, ja. Want ik mag heel graag mij bewegen tussen de burgers van Almelo. Ja. Overal gaan kijken waar de problemen zijn. Mm-hmm. Dat vind ik prachtig werk. Gewoon een luisterend oor. Mm-hmm. Dat vind ik hartstikke mooi. Dus stem alsjeblieft nog op de Partij voor Almelo. Mm-hmm. En natuurlijk, als we twee of drie zetels kunnen krijgen, nou, dan ben ik iedereen hartstikke dankbaar. Ja. En dan denk ik dat we dus ook meer met meer zetels meer ook meer kunnen bereiken. Ja. Oké. Okay. Ja. Nou, hoi en Wim en Hans, ik wens jullie allemaal veel succes. En dan gaan we het morgen zien. Dank jullie wel. Spannend. Ja, oké. Okay.